De veroorzaker van de skeer en nog een andere kotter liggen nog in de sluis. Pas het is een skippen eruit binnen, kan de vervangende sluis doorpleetst worden. Maar het is nog net zo makkelijk om die kotters eruit te krijgen, omdat het leeg water is. We hadden gedacht ze eruit te trekken met een lier, maar ze hebben toch anders besloten. Ze hebben besloten om, zoals je ziet, daar hangt een gele waterzak aan de kotter. Om er nog eentje bij te hangen, om het gewicht op de punt te krijgen van het schip. En daarna het schip naar buiten te trekken. Ja, want waarom gebeurt het niet op eigen kracht? Er zit maar 20 centimeter water tussen het schip en de onderkant van de sluis. En dat is zo weinig dat als de motoren aangaan, dan maakt hij de drempel van de deur weer kapot. En dat is niet de bedoeling. Als de kotters eruit binnen, dan wordt er voor eerst een reserve doorpleetst. Hij blijft er niet definitief in. We gaan de deur die erin hoort, gaan we repareren. Omdat de reservedeur is een heel speciale deur. Die kunnen we inzetten aan beide kanten. Zowel aan de IJsselmeerkant als aan de Waddenzeekant. En omdat het zo'n speciale deur is, moeten we hem weer terugbrengen in de reservepositie. Omdat we hem anders niet kunnen inzetten als er iets aan de andere kant aan de hand is. De eerste kotter is intussen de sluis uit. Voor de tweede is het nog net veilig genoeg. Er is meer water nodig om het schip in balans te krijgen. Uiteindelijk wordt heel voorzichtig dit schip de sluis uitsleept. En dan kan de reserve doorpleetst worden.